gelukkig gesleuteld. Goedendag. Hallo meneer. hallo. Hier, goedemiddag. Oh, ken ik van de televisie. Hi. Ja, ik ook, nee. Martin Peters. Bas Ja. van der Zwaan. Ja, Programma onderweg. ik herken het programma, ja. Lekker aan het sleutelen. Ja, dit is mijn domein hier. Dit is mijn auto, ja, dat is afgekeurd gisteren. En dat doe ik aan mezelf onderhouden en dat allemaal. En de remmen zijn nu allemaal klaar. Ik moet even een ander U-lood erop maken, die is kapot, die lekt. Maar dat keuren ze ook niet goed, hè. Nee, dat zien van die typische keuringspuntjes wat in orde moet Juist, zien. ja, en dat vind ik ook positief. Kijk, het moet elke dag lopen. Ik heb daar met naar het werk toe, ben zelfs chauffeur bij de firma Martens in Heijen. En ja, dan moeten we toch een auto hebben, hoor. Want met de fiets is het wat te wiet. Maar dat vind ik dan wel weer grappig. Dat MSD gewend is met een enorm voertuig op pad te zien voor zijn werk. Ja. Die rijdt dan privé in Zoegaat. Ja, dat is gewoon het model. Ik heb die dingen leren kennen. Ja, mijn vrouw die kotst van die dingen. Maar ik vind het een prachtige auto. Hè? Oh, dus die vrouw die trekt zich dan een teut over de kop als die met die een oorend heen moet. als die met wordt, gaat ze undercover. Nee, ik vind het prachtig auto's. Je kunt ze overal kwijt. En, Nou ja, dat zie ze wel. Dat is een cabrioletje. Hè. Dan heb ik eens een keer in Duitsland gekocht. Daar zie ik helemaal mee bezig met dat ding. Daar zit een open dak op. Er zijn er maar heel weinig van gebouwd. Oké. Ja, en dan heb ik eens een keer in Duitsland gekocht. En dat is mijn restauratieproject eigenlijk hoor. Oh, dus die moet ook nog een keer onder handen genomen Die worden. loopt dan allemaal. Alleen, ja, hij moet afgebouwd worden, maar ik heb het zo druk. Kijk, ik heb mijn zoon, die woont hier in de straat en met mijn kleinkinderen en dat allemaal. Ik vind het allemaal prachtig, ja, wel. Ja, ik heb er grote schik in. Oh, dus je kunt moeilijk nazeggen. Zijn persoon ben ik, ja. Als de kinderen of de kleinkinderen gaat nu het hebben, Zo dan... is dat. En nou, de oudste van mijn oudste zoon is hier met de jeugdboerenbruiloft is en als boer gekozen. Ja. En ja, dan moeten we ook ons voorbereiden allemaal. En ik heb werk zat. Is er toevallig vandaag iets te doen op dat gebied? Nee, ja, op het kasteel hier. Want ik zocht net bij de kerk stond volk en Nee, er liepen daar is- wegjes met Ja, kleedjes dat aan en klopt. zo. Ja, er is namelijk een begrafenis bezig, maar Oh. op het kasteel hebben ze foto's gemaakt van de maasjoers van wel, die blagen allemaal en de boertjes en boerinnen allemaal. Ja, Maar hoeveel opa er niet bij te zien? dat komt nog. Oh, dat komt nog? Dat komt nog. Nee, dat is gewoon een fotosessie, maar straks, als dat allemaal aan het lopen gaat met de carnaval, ja, daar staan we een beetje vuur aan. Ik vind het wel prachtig. Ja? Ja, ik vind Dus je ziet ook wel een beetje een carnavalsvierder. ben ik geweest. Ja, ik heb voor heel wat jaren terug heb ik een maagverkleining laten maken, want ik zie een hele weulis geweest. Ik ben 77 kilo afgevallen en ja, moet gewoon nog rustig aan doen. Hoor. Kijk, 77 kilo? ben ik afgevallen, ja. Ja. Oh man, dat is bijna zo'n auto. Ja, dat is misschien ook persoon, ik weet het niet. Ik zie- Ja, nu land. ja, ik had van Kijk, ik zou het dus eigenlijk, Ja, ik zou het ja, eigenlijk ja, bij jou op onder de de... rug, nee, op de rug. Op de rug. Als poekel. Nee, ja. Ja, we gaan er niet hoe het proberen. Nee, dat maakt niks uit, maar het moest allemaal gedaan worden. Ik was zwaar bezig en het moest allemaal eraf. Dat was eraf. Maar wie komt dat? Is dat het stereotype van vrachtwagenchauffeur, veelzittend werk, een broodje ook- bal en door Nee, een... dat niet. Nee, dat zat er bij mij niet in. Maar we hadden goed thuis. Mijn moeder kon goed koken. We hier de ster, dat is mijn thuis geweest, zeg maar. En als ik van het werk afkwam, ja, mam die stond de hele dag achter de teek, frieten verkopen en... ja, komt de s'avonds thuis, geen tijd voor te koken, smit maar wat in de pan. Ja, dat Oh, was jij dat had toen zijn frietkron. Ja, hier de ster tegen. Ja. Ja. En ja, toen komt dat er. Ja, en toen was het dan een keer te veel. Maar de merks nou huul, ik huur het huul duk, dat mensen een maagverkleining hebben ondergaan. Lukte het dan zo, nee? Nee,
Nee, echt niet. Ik heb van alles geprobeerd, van alle diëten gehad. We zijn zelfs in België geweest. Nou, daar kregen we grijpmeters tot een doodskurp op. En dat was ook allemaal niet goed. Nee. Dan geeft ze liggen in het donker of zo als ze dat... Ja, dat zit gefluoriseerd noemen ze dat. Nee, ja, ik heb een paar collega's gehad, dat waren ook flinke kerels. En ik heb er 2 jaar over nagedacht. Ik moest een box meer toekomen voor mijn onderzoek. En de arts zei ook, we moeten er wat aan gaan doen, meneer Peters. Ja, ik zeg, ik heb er 2 jaar over nagedacht. Maar verkleining klaar en consequent. En ja, zegt hij, dan gaan we brieven schrijven. En ik ben in het Catharina in Eindhoven ben ik geopereerd. En daar ben ik extreem 77 kilo kwijt geworden. Maar dan kreeg ze dus een maagverkleining. Maar Ja. wie lang duurde het dan voordat ze dat gewicht kwijt is? Ja, dat is dus ook kwijt. Ja? Ja. Maar de arts zei ook, de arts zei ook, dit is de buurman, dit is een hulpmiddel, hier de schakelaar, omzetten. En dat lukt me heel aardig. Want dan zie je, ik heb een sleeve-operatie gehad, dus, ik ben 85% van mijn maag kwijt. En Wow. mijn maaginhoud is niet groter dan een plastic beker. En kindermenu heb ik genoeg aan. Ja, vroeger was dat echt een bord met schotten en laat maar gaan. Dus het scheelt ook nog scheld ook nog. Ook nog, een oor ook nog. Ja, nee. Maar is dat niet raar dan? Dat ze, want je zegt van de knoeptimmeldum, dat moest totaal anders gewoon eten ook. Want ik kan me Zeker. voorstellen dat, Zeker. wanneer merk ze dan dat het genoeg is? Dan zit het hier. Dan zit het in de keil. Is dat niet raar? Het is raar, maar je bent doet eraan. Je moet gewoon in je eigen gaan zeggen, luister, dit is genoeg. Zaad is zaad, klaar. Want het zet een dokter ook, het zit in het verstand. Je moet erbij nadenken. Dit is maar een hulpmiddel. Het knopje wat hierboven hangt, dat moet omstaan. En dat is heel belangrijk. Want er zijn ook mensen, we hebben een heel gesprek gehad daar in Eindhoven en dingen allemaal. 5% risico's zijn er allemaal. Maar dan denken we je eigen, daar staan we niet in. We staan met een grote vuur in. Ja. Ben geopereerd, ik ben een week thuis geweest. Toen is mijn maag wel lekker gegaan, is mijn maagzuur in me terechtgekomen. En toen waren mijn toeters en bellen terug. Alles had stilgelegen, alles ontstoken. Want het maagzuur is lelijker als een accuzuur. En toen heb ik, hoe lang heb ik er gelegen? 3 maanden heb ik in het ziekenhuis gelegen. Ja, heb ik gelegen. Dus dat is nog even spannend geweest. Het was een hele spannend gedoe, was het. Ja, echt. Ik had het niet gedacht. Ik heb er ook in het begin heel erg spijt van gehad, maar langzaam, toen de dokter zei, je mag ontslagen worden of je wordt ontslagen, dan ga je naar huis toe, revalideren, dat allemaal. Nou, een tweede lijfuur. Je kunt ook wel fatsoenlijk bukken, fatsoenlijk de schoenen riemen dicht, maar hier onder dat ding daar kroepen. Nou, ik zeg net, het scheelt geld, maar je hebt natuurlijk wel de complete garderobe moeten... Ook hebben we moeten veranderen. die kleren die kost allemaal de deur uit. Ook, en we moesten maar hier een Pruisen draaien over de grens voor een confectie voor mij. Ja, daar zaten we in de al de Fatima-boxen en dat allemaal. En in de bungalowtenten. Ja, precies. Ja, nou echt, ik heb er een spijt me van. Nee, want ik kan me voorstellen dat wie het er nou bestuurt, dat duurt zich dan ook goed, of niet? Echt wel heerlijk. Het is gewoon, je begint een tweede jeugd, echt. Kijk, het is een risico. Ja, nou zien ze wat kundiger, maar toen dat is nou 2013 is dat geleden. Hè. Toen stond dat nog een beetje in de kinderschoen. Je stond er nog in de kinderschoen, zeg maar. Ik heb mensen gekend die zijn eraan overleden. Je had drie methodes. Dat is de sleeve, de gastric bypass en er was nog een operatie, maar dat weet ik niet hoe dat allemaal werkt. Mijn jongste broer had het nou voor 3 jaar terug ook laten doen. Dan had hij een gastric bypass laten doen en dan is ook, wat was dat nou kwijt? Meen iets in de 60 kilo is dat ook kwijt. Ja, dat was ook een hele weulis. Maar je voelde ook veel fitter? Helemaal. Ja, kijk, de verschrikkelijke ziekte K heerst in de familie. Pap is er 62 geworden. Mam is er 65, is er ook aan overleden. En ik ben al ouder als mijn elders. En ik vind het heerlijk. Ik heb 6 prachtige kleinkinderen, 2 vrouwen en 4 jongen. Kijk, dan begint het te glimmen. Ah, Als ze het over de kinderen en de kleinkinderen, echte familieman. Ja, zeker, vind ik wel. Ja, ik vind het prachtig, ja.
Die vrouw die schoondochters zien 100%, echt 100%. Ja, ik kan er niet beter Vinden ze dat ook van van hun schoonvader? Hoop ik wel, Ja? hoop ik wel, ja. Nee, ik vind het prachtig, ja. Ja. Ik heb daar wat schik in, ja. Ja, nou zien we met dit ding, maar aan de gang dinsdag moeten we terug voor de herkeuring. Oh, dan moet hij klaar zien. Ja, daar krijg ik wel klaar. Ja, de remmen had je gedaan, Ja. de boetlood moest nog even Ja, aangepakt er weer. moet even een andere erop, want die lekt, die is kapot. En ja, dat klopt, de CO-waarde klopt dan allemaal niet. Ik weet niet wat ze allemaal hebben, maar het wordt steeds strenger met de keuringen. Vroeger keken ze nog met de hand in, maar het is allemaal aan het veranderen. Ja. Ik heb altijd auto's gedaan, ik heb autocross gedaan, ik heb meer dan 24 jaar. Oh, Luister, je wordt een zandhaas eigenlijk. ja. Ik heb, auto's hebben mij altijd geboeid. Al van kleins af, hier in de deur was ergens ik motorkap los stond. Ja, daar hing eens op, hè. Ja? Ja, klaar. Ik vond het prachtig, echt waar.